Wie juist er weer wel overweldigend. En dat had dus eigenlijk wel een beetje overtroffen. En ja, als dat een beetje tendens is voor de komende 2 dagen, dan roepen we toch de meeste wel op om op tijd naar de stad te komen. Want vorig jaar hebben we de stad al om uren wacht afsluiten moeten. Maar dat kan nou wel zijn dat we nog eerder afsluiten moeten. Het schitterende waar valt bij de bezoekers van de Admiraliteitsdagen goed in de smaak. Dat vernemen ze ook bij de veiligheidsorganisatie van het feest. Donge de Jong kwamen er al een heel soort mensen naar de Dokkumer binnenstad en ze verwachten de komende dagen nog volle meer. Maar hoe handhaven je zij dit en de rest van de veiligers? Hier zijn we in principe in het operationeel gedeelte van dus het zenuwcentrum. Hier zitten 3 centralisten in totaal. Een centralist voor de GOR, dus voor de aansturing van de EHBO. Een centralist voor de beveiliging, om de beveiliging aan te sturen naar bepaalde gebieden op het moment dat er wat bad. En dan zien we even van de beelden en dan kunnen ze gericht aansturen. En er is een gedeelte voor de organisatie. Dus op het moment dat de organisatie ergens net aan had, dus dan komen telefoons binnen. En zij ben ik de schakel in principe naar de brandweer. En wij maken gebruik van een veiligheidsteam. En het veiligheidsteam dat is een integraal team waarbij de organisatie, de brandweer en de GOR samenwerkt. En die continu tijdens het evenement beschikbaar binnen. Zo'n groot feest jouwt bij de organisatie en burgemeester ook wel wat zo'n spanning. Ja, ik kan er enorm van genieten. Alleen ben ik wel blij dat het snel te midden is. Dat er een last van de schouders valt. Van mij, maar ik van de hele organisatie. Dat het weer goed en slag is. Aan de andere kant, ja, we zijn natuurlijk hartstikke grutsk op wat je uit de wijs zetten wordt. Dat klinkt vier in de troon, buiten deze stad en buiten deze regio. En daar ben ik gewoon hartstikke grutsk op. Tuurlijk, je bent altijd met blij. Zoals Justiaan ben je blij dat het er goed aan is. En dat zal je ook extra wijzen. Dus een beetje gezonde spanning is natuurlijk echt goed. Maar wij weten dat we aan de voorkant zoveel mijn wandel lijn hebben, dat we eigenlijk scenario's zien hebben, dat we die uitskruinen hebben, dat we denken van, dan ben we er klaar voor. En dan kunnen we mijn gerust hart zeggen van, hey, wij gaan daar met de dagen in en wij gaan er een mooi feest van maken.